Daar zijn we weer. Je ziet het al, de kaars is aan. Dus we gaan weer een sfeerviering met elkaar doen. Doe je ook mee? Je mag meezingen, meekijken, meeluisteren. Goedemorgen, goedemiddag. Kijk eens hier, kijk eens hier. We branden weer een kaarsje, we branden weer een kaarsje. Ook voor jou, ook voor jou. Ik ben hier en jij bent daar. Samen horen we bij elkaar. Mensen en dieren om ons heen. Niemand is er echt alleen. Ik ben hier en jij bent daar. Samen horen we bij elkaar. Jezus zegt dat hij hier van ons verwacht. Dat we zijn als kaarsjes brandend in de nacht. En hij wenst dat ieder tot zijn ere schijnt. Jij in jouw klein hoekje en ik in het mijn. Heb je het al gezien waar het over gaat vandaag? Vast wel. Het zijn allemaal vogels hier op tafel. Vogels, grote en kleine. En misschien is het wel zo, als je 's ochtends vroeg wakker wordt, dat je ze dan al hoort. Moet je maar eens gaan luisteren, 's ochtends. Als je wakker wordt, dan hoor je de vogels. Om 5 uur beginnen ze te zingen. En ze zeggen, goedemorgen allemaal. Weer een nieuwe dag. Je mag straks weer opstaan. Ik hoor ze. Jij ook? En weet je wat je ook wel eens hoort? 'S Ochtends vroeg. Dan is er ineens een haan. Die gaat roepen. Een haan is ook een soort vogel eigenlijk, hè? Kijk. En die roept heel hard. Kukkelukku. Opstaan allemaal. Zullen we daar eens een liedje van gaan zingen? Van de haan en de kippen? Ja. Boer, wat zeg je van mijn kippen? Boer, wat zeg je van de haan? Hebben ze dan geen mooie veren, of staat jou de kleur niet aan? Boer, wat zeg je van mijn kippen? Boer, wat zeg je van mijn haan? Vogels. Er zijn zoveel verschillende soorten vogels. Grote, kleine. Hele bijzondere vogels, maar ook hele gewone vogels. En ken je deze duif ook? Je hoort hem, hè, de duif. En deze? Deze komt uit het gebouw aan de overkant hier, de duif. Ik heb hem meegenomen. Misschien ken je hem wel. Als je binnenkomt, hangt hij in de hal bij het raam. Een mooie witte duif. Een duif met een takje. Een vredesduif. Zullen we ook een liedje gaan zingen van de duif? Duw niet zo duifjes, drink niet zo duifjes. Iedereen komt aan de beurt. Niet in mijn oren pikken, zijn zulke dommerikken. Oh, wat ben mij mooi gekleurd. Duifies, duifies, kom eens bij Gerritje.
zou je niet vechten om in zo'n sterretje? Duivies, duivies, wat zijn ze mak? 17 duivies bovenop het dak. 17 duivies bovenop het dak. Een vogel die niet overdag vliegt, maar vooral 's nachts, dat is de uil. De uil is ook een hele bijzondere vogel. Kijk, dit is een uiltje. En uilen die leven 's nachts en dan zijn ze aan het vliegen en zitten ze in de bomen en zingen ze hun lied. De uil zat in de olmen. De uil zat in de olmen bij het vallen van de nacht. En achter gindse heuvels, daar riep de koekoek zacht. Koekoek, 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 koekoek. En de vogels die je buiten hoort zijn druk bezig. Daarom zijn ze zo aan het fluiten en aan het zingen. Want weet je wat ze aan het doen zijn? Ze zijn allemaal nesten aan het maken. Nesten in de bomen. Nesten, de grote ooievaars op zo'n grote paal. Allemaal zijn ze druk bezig. En over een poosje zal je zien dat er eitjes komen in het nest. En in mei komen de vogeltjes weer uit het nest, komen er weer nieuwe vogels, want het is lente. Ze bouwen hun nestjes met takken en met veertjes. Kijk, allemaal zachte veertjes. Dat is fijn voor de kleine vogeltjes straks. Dan zitten ze lekker warm en zacht in hun nestjes. Kijk. Dit is ook een heel bijzondere vogel. Had je hem al gezien? We noemen hem de troostvogel. Het is een vogel met hele mooie kleuren. En met heel veel veertjes. Met heel veel troost. Speciaal voor jou is de troostvogel hier. En hij wil je troosten. Daar komen ze veertjes. Ze vallen op je schouder. Of misschien wel op je gezicht. Heerlijk, zacht. Zachte veertjes. Troostveertjes. En hij zingt een liedje. Een troostliedje. Vrede voor jou, vrede voor jou, vrede en alle goeds voor iedereen. Vrede voor jou, vrede voor jou, vrede en alle goeds voor iedereen. We zijn aan het einde gekomen van de sfeerviering over de vogels. En je moet de komende dagen maar eens goed opletten. Uit het raam gaan kijken of je al mooie vogels ziet. Je oren maar eens openzetten of je ze hoort 's ochtends en 's avonds. En als het afgelopen is, dan gaan we de kaars uitblazen. Jammer dat jij het niet kan doen, hè? Dan doe ik het maar deze keer. En dan zeg ik, tot ziens allemaal, tot de volgende keer. Tot ziens allemaal, dan zie ik jullie weer. Tot ziens.